Yo mensen, Jaraski hier en welkom bij natuurlijk weer een nieuwe Goliath on Every Map aflevering. Vandaag heb ik voor jullie de map Green Band. En de map Green Band is wat mij betreft een redelijk chill mapje. Maar wat ik echt al bij heel veel van jullie, en wat ik ook al in heel veel YouTube video's heb gezien, is dat mensen serieus tussen de map vallen. En ik vind dat serieus echt geniaal, maar ook echt geniaal om te zien. Maar achtergrond gameplay is gewoon een lekkere gameplay natuurlijk. Is een Ground War Domination potje met de enige echte bal 27 met de suppressor erop. Want ja, suppressor is in Call of Duty Advanced Warfare redelijk handig om te gebruiken. Want je komt natuurlijk niet meer op de minimap te staan. Maar je moet er wel op letten dat op het moment dat mensen de attachment parabolic microfoon gebruiken, dat natuurlijk op het moment dat jij begint te schieten met de suppressor, je alsnog op de minimap komt te staan. Dus het is niet meer zo als in andere Call of Duty, dat op het moment dat jij met de suppressor schiet, dat je gewoon nooit meer op de minimap komt te staan. Je kan in Advanced Warfare, ook al gebruik je een suppressor, alsnog op de minimap te komen staan. Dus dat is hetgene waar je echt heel erg goed op moet gaan letten. Maar ik ben een beetje camp hero achterin, want ik dacht van weet je, de enemies staan er allemaal. Ze staan mij op te wachten. Wat ga ik terug doen? Ik ga hun opwachten. Zo makkelijk is het. En ja, het beloonde me ook nog, want ik krijg hier UAV assist en ik zie dat ik bijna mijn bombing run heb. Dus ik dacht, weet je, ik blijf wel even wachten. Teammate roept hier de carepacks in. Nou ja, hij is dom, want hij is weggelopen bij zijn carepacks. En ik jat hier ook zijn carepacks. En hallo, ja, je carepacks is weg, jongen. Had je hem daar maar niet moeten neergooien. Dat is echt, ja, een van de domste dingen die je kan doen is een carepacks inroepen en daarna weglopen bij je carepacks. Niet doen, jongens. Niet doen. Maar de map Green Band. De map Green Band is een map die is ingedeeld in drie verschillende area's. Je hebt natuurlijk de linker area, midden area en rechter area. Aan allebei de zijkant van de map, of de voorkant en achterkant kan je het ook wel noemen, heb je twee huisjes zitten. In alle twee die huisjes kan jij beest gaan met een submachine gun. Let op, met een submachine gun. Speel jij deze map met een submachine gun en je gaat in de open area's lopen, dus midden, links of rechts, dan ga je dat niet overleven. Zo makkelijk is het om eventjes te zeggen. Dus zorg ervoor dat je eigenlijk als je deze map speelt, de map Biolab, dat je altijd een assault rifle in jouw handen hebt. Dan speel je dus met een ander wapen, dan zal je zien dat je redelijk snel doodgaat. Je kan deze map ook super chill spelen met een sniper rifle, want het is gewoon een hele grote, nou ja, grote valt nog wel mee, hij is middelmatig zeg maar. Het is gewoon een hele open map. En je hebt dus de gedeeltes midden, links en rechts. Tussen die gedeeltes zit geen gedeelte. Wat inhoudt dat je, als je van de linkerkant naar de middenkant wil, en je hebt niet de juiste sprong gemaakt, dat je kapot valt en dat je dood bent. En ik heb hetzelfde dat al heel vaak gehad. Ik zie ook dat heel veel andere mensen dat al super vaak hebben gehad. En ik vind het echt gewoon, ja, ik vind het geniaal als iemand tussen die map. Want je ziet hier ook in die killfeed, er is weer iemand van de map afgevallen. Het is gewoon grappig om te zien, want dat maakt deze map ook gewoon, leuk, weet je. Soms val je ertussen en denk je van, ah, fuck, ik had bijna een DNA-bom. En ja, dan ben je weer dood, zo makkelijk is het. Maar super chill mapje om te spelen. Wat ik aanraad in deze map is dus een assault rifle of een sniper rifle. Met een sniper rifle kan je heel veel doen in deze map, omdat het dus een open map is. Je hebt niet meer heel veel gebouwtjes waar je in kan schuilen, behalve dus aan de voorkant en de achterkant. Hier links van mij en helemaal aan de andere kant rechts van mij. En ja, voor de rest weet je, je moet er gewoon voor zorgen dat je eigenlijk, om het even heel erg makkelijk te zeggen, helemaal aan de zijkanten van de stukken blijft. Dus loop jij bij de C-vlagkant, zorg er dan voor dat je helemaal tegen de reling aanloopt. Loop jij in het midden, bij de B-vlag in dit geval, zorg ervoor dat je dan helemaal tegen de muur aan blijft lopen. En loop je helemaal bij de A-vlagkant, zorg er dan voor dat je ook tegen de muur aan blijft lopen. Blijf je namelijk aan de zijkanten van die muren lopen, dan zul je zien dat enemies ten eerste langs ze lopen. Nou, dat is natuurlijk super chill als mensen langs ze lopen, want je kan ze gewoon makkelijk killen. En ten tweede zul je zien dat mensen van het ene gedeelte naar het andere gedeelte springen en dan serieus in jouw richtpunt terechtkomen. Dus ja, dat is gewoon de beste tip die ik kan geven. Pak een assault rifle. Misschien met een silencer, misschien zonder silencer. Dat maakt natuurlijk niet zoveel uit. En zorg er dus voor dat je aan de zijkant van de stukken mappen blijft plakken. Je ziet het hier. Ik liep hier gewoon door het middenstuk. Door het middenstuk. En ik ging meteen dood. En in deze map is het ook zo. Je hebt niet heel veel campspotjes. Dus dat vind ik sowieso super. Maar ik echt super chill, want sommige mappen in Advanced Warfare, dan denk je van, oh, daar zit weer iemand daar te campen. Oh, daar zit weer iemand daar te campen. Oh, daar zit weer iemand daar te campen. Maar in de map Green Band heb je dat niet echt heel erg veel erin zitten. Je hebt natuurlijk wel dat je op bepaalde huisjes kan gaan zitten. Zo kan ik hier rechts bij deze coupon, kan ik erop gaan zitten. Zo heb ik achter me waar ik op kan zitten. Voor me kan ik erop zitten. Links kan ik erop zitten. Rechts. Je kan overal op die daakjes staan.
Maar wat ze in deze map hebben gedaan, en daarom vind ik het design ook zo goed, is het gehele gedeelte van deze map heeft kleuren waarbij je de soldiers heel erg goed kan zien. Er zitten niet van die donkere hoekjes in deze map. Er zitten niet van die daakjes op deze map waar het plafond zwart van is. Of waar de grond zwart van is. Of weet ik veel wat. Want zit je soms Advanced Warfare te spelen en zit er iemand te campen, dan kan je hem letterlijk niet meer zien. Omdat hij dus in zo'n kuthoekje zit. En in de map Greenband is dat niet het geval. De gehele map is wit, blauwachtig. Je hebt een beetje gras op de grond liggen. En elke enemy die je ziet, die zie je ook gewoon goed door de kleurindelingen. En dat vind ik zo perfect aan deze map. De kleurindelingen. En ik hoop dat ze dat ook meer gaan toevoegen in ook andere mappen. Want nu is het in Advanced Warfare bijna alleen maar bij dus deze map, de map Greenband. Maar als ze dat bij meer mappen gaan toevoegen, zou je ook zien dat als er iemand een keertje ergens gaat campen, dat die gewoon als het ware wordt opgegloeid door de achtergrond. En ja, dat is gewoon het perfecte scenario. Als je een enemy ziet campen en hij wordt zo goed aangegeven dat hij bijvoorbeeld een zwart pakje aan hebt en de achtergrond is wit. Dan zie je hem gewoon meteen zitten. Klaar, punt, uit. En de map Greenband heeft dat echt nou op elke campspot die je ook maar kan verzinnen. En de grootste campspot is rechts van mij. Dat soort van huisje. Die ingang van het gebouw. En dan heb je een dakje zitten. En daar zitten heel veel mensen op de camp. Maar zitten ze daar op de camp, dan zie je zo'n zwart puntje daar zitten. En dan weet je gewoon, oh, oké, er zit iemand op de camp. Hoppatee, we knallen meteen af. Dus ja, deze map, super chill om te spelen. Blijf dus in alle gedeeltes, links, rechts en midden, aan de zijkant lopen. Speel met een assault rifle of een sniper rifle. Heb je submachine gun, blijf dan gewoon in de gebouwtjes. Voorgebouwtje of achtergebouwtje. En ik zou zeggen, test een keertje uit om op die manier te spelen. Zo makkelijk is het. Dus ik hoop dat jullie hebben genoten van deze video, jongens. Als je hebt genoten, ram dan natuurlijk op die like knop. De actie met Mountain Dew loopt ook nog steeds op dit moment. Dat houdt in dat je nog steeds kans maakt om een van de Xbox Ones met natuurlijk ook Advanced Warfare te winnen. Dus dat is natuurlijk super chill als je er ook eentje van wint. En de actie die loopt nog een tijdje. Je kan de actiecodes nog steeds invoeren. Let er wel op dat je natuurlijk niet te laat bent. Want als de actie is afgelopen, dan kan je natuurlijk ook niet meer een van die Xbox Ones winnen. Dus als je nog één wil winnen, dan moet je dat nu doen. En hoop ik dat jullie hebben genoten van deze video. En hoop ik jullie ook weer te zien bij de volgende video. Dus jongens, bye bye.